Nou, prachtig. Zaken heel nou. Waar maakt het al even skiermeidje, jongens? Jelke. Ja, echt? Wat hebben we hier heel nou? Wat is dit? Dit zijn flinke jongens. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe koningsvlog. Want Joet is het? Koningsdag. Koningsdag. Juster ga je me al koningsspelen horen op squallen. Al die speeltjes. Ja. En Joet gaan we naar de kleedjesmarkt. We hebben wat liedjeeld mee, dan kun je wat leuks keepje. En ik ga sminken. Du hast 3 vlaggen op een hol en zaak. Lis je zaken. Zaak had een hele broertje. Ja. Doe zeg maar jullie broertje. En we gaan lekker op een fiets, hè? Ieder bij mij mag erop. Oh, hele. En jongens, Zaken had zelfs zijn fiets onpast voor deze dag. Of weer een tafel. Een oranje fiets. Ja, wij gaan even naar de Brink, bij het Dwarshuis. Daar hebben ze kleedjesmarkt. En nou, dan gaan we lekker even omstruinen natuurlijk. En Jelke zal dwaan die in de tuin. Dus die zie van Midje even helpen. Dan gaan we lekker boeten dwalen. Ja, die kant op? Yes. We gaan die kant op. Tot zo. Zaken wachten op onze zaken. Ja. Zullen we die kant op? Via het abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Bij mij. En daar ben we, de Nijenbrink. Het is al je correct heel alles maken. Een blommenpertje en dat soort dingen. Dus het ziet er echt super mooi uit. Zullen we zo zien wat je nou te keer is, Hilda? Welke kant was het op? Oh ja, Nienke. Ik zeg het ja. Nou, maar eens even zien. Hallo. Hey Nielsie. Oh, Niels ziet er echt cool uit. Nou hoi, hebben we wat verkocht? Nou, hier denk je. Nou, ja, dus. Dus toch wat. En de mem zit je en de mem uitgevlogen. Ja, ja. Zag je dat wat, hè? Oeh, wat is dit al je van leuk zijn, Nienke? Tuurlijk, ponyboekjes. Ja. Ik betocht. Oeh, en een springkast hier nou? Ja, daar wordt. Kom aan, ik heb niet, oké? Dit vindt u echt zo leuk. Zo, die kist dan helemaal onkruid. Vindt u toch echt zo leuk? Die is toch echt? Ja. Is toch cool? Wilsjes. Krultjes? Vindt die leuk? Ja. Ja? Nou, misschien zitten er nog mooie orendingjes bij binnen, mooie kleertjes. Zo zijn we iets uitziekje. Het is 3 voor 10 euro, hè? €4. €4. Ja. Juist die en die. Maar die maar rooi aan. Alsjeblieft. Dankjewel. Oh, maar bij hier zijn hij poffertjes. Hij. Maar waar ik maar wat poffertjes hel, je denk. Kijk, wel lekker. En eindjes. Wat eentjes vangen. Is dit leuk? Oh, mijn smietel met geld. Hier blijven jongens. Mijn stiel. Dankjewel. Nou, probeer die met 2 eentjes eruit te vissen. Net erin koekelie. Er zit ook een prijs op en dan zit geen prijs op. Oh, ze had het waar. Nou, let maar aan die tante. Nou, prachtig. Ik vind ze heel mooie zaken, ja. En dat voor €1. Nou, wat wil je nog meer? Ik ben ik heel blij mee. Ja, zit een prijs bij. Ja, Ik ga naar sokken doen. lekker leuk. Ze had de prijs. Oeh, dat is een prijs. Nou, Maar daaruit zie ik je tussen dingen. mijn sterrentuitzitje, wat vind je leuk? Een heel grote stuiterbal. Nee? Ik word hier. Ja, prachtig. Deze? Ze wil deze wel graag. En dan maak je die. Ja, ze is dankjewel. Dankjewel. Ja. Kom maar op. Ebbedee. Leuk zaken. Waar is die kocht? Die derde. Ja? Cool man. Krijg wat. Dat is lekker. Lekker warm, hè? Ja, lekker. Te druk? Ja, kom maar schat. Ben ik al die grote jongens, hè? Was zoals in de ballenbak. Bij de orenbandje, de Niels en zo. Ja. Ja? Best. Hoe maakt dit, Niels? Let eens even zien. Hoe werkt dit? Oh, zo maakt dat. Ja. Ze is dus nou je wilde jongens, Hilda. Komt het wel goed? Nee, ik ben wel lekker. Oh, ze ben wel leef. Nou, dan komt het goed. Oh. Wat hast du voor moois, Lisanne? Ah,
Ildo. Dat is leuk. Is die speciaal voor Ildo ophellen? Wat lief. Oh, dan stoppen dingetjes drukken, Ildo. Ik word echt automatisch. Oh, de gast. Waar gaat binnen? Dit is leuk. Ja, Jelke. Is Jelke daar? Oh ja, ik zie het. Wat erop aan Jelke, jongen. Jelke. Oeh. Ja, ja. Maar er komt omheen. Ja, ja. Ook eens zelf. Zo laat het, ja. Goed zo, ja. Zaken Hildo. Ja, heel snel. Zaken toffelskamp, Beppe. Ik heb maar eens mooi, jongen. Nou, en Hildo had minder vriendinnetjes van, dus die vermaakt het wel. Dat goed zo. Oh, was dokter Niels? Je wil dokter worden, Katrin, dus ik denk dat ze een doktersuitkeerpje maakt. Oh. Ja. Ja, Niels, als mij moet sjoeren, krijg je de dokterzet. Goed bezig. En als ik nou ziek ben, Niels, maak je stoemie dan weer beter? Ja? Yes. Dat doet er. Hé, Hilda, Niels, wat lekker in. Kom dan. Ja! Oh, nu kist het al heel snel, natuurlijk. Geweldig. Wat gaan we hier, Hilda? Wat is dit? Dit zijn flinke jongens. Vogelsjouw. Nou, goedemorgen. Ik ben Frits, collega Klaas. Wij willen hier graag een demonstratie gaan geven Ze met waren vleer, ja, bij de roofvogels. vogeltjes, ja. Het is misschien wel mevrouw met een herdershond. Mevrouw met een herdershond. Zou de herdershond een klein stukje naar achteren toe kunnen? Ik ga eerst even een kleine voorstellingsronde doen wie welke vogel is. Nou, dan begin ik hier achteraan. Daar zit een Europese oehoe. Nou, deze vogel hiervoor. Weet iemand toevallig wat het is? Wat is dat voor vogeltje? Weet je hem dat? Wat voor vogel is dat? Kraai, nee, het is een raaf. Een raven, hé. Dan hebben we hier de rode wouw. Nou, hierachter die kleine schreeuwlelijk. Dat is de Falcon-caracara. Nou, ze noemen hem ook wel Johnny Roep. Ik noem hem Johnny Sloop, want hij sloopt echt alles. Hiervoor is een witwang dwergooruil. Een heel mooi woord voor scrabble. Als je vraagt gaat scrabbelen en je krijgt dat woord, ben je in één keer winnaar. Klaar. Onthoud het, witwang dwergooruil. Nou, hier zit een andere oersoort, de Bengaalse oehoe. En een witrug hier. Rolf Jan gaat maar in vleer. Is dit net cool? Zo zaken net waren, denk ik. Maar Rolf Jan ook. Nou, daar gaat hij. Oh, wow. Oh, woe! Hoe wie dit, Rolf Jan? Leuk. Vond je dit spannend? Ja. Een beetje. Ik vond het wel stoer van die, hé. Cool. Stoer, man. Famkes, Rick. Welke was toen heil dan? Welke kleur? Ik vind. Welke liket die lekker? Ik vind Nou, maar Mercedes, ik wil die wel graag. Ik wil die. En dan juist de Sintjes hoor. Tja. Dankjewel, zij staan. Ik wil lekker. Ik wil extra. Welke kleur was toen, Niels? Ziek je maar uit, welke was het? Tja. Maar stil je? Krijg je ook nog Sintjes hebben op? Alweer zoekers, oh jee. Dankjewel. Voor mij. Nee, van wie? Van wie? Oeh,
ik help die. Heel erg. Ik moet even de tape eraan halen. En, hoe smaakt het? Is het goed? Mooi. Hey, al je oranje hier, Sjaak, ik? Ja. Oh jee. Ja, en ik heb wat poffertjes besteld. Nou, wel zin in. Lekker man. Heerlijk. Waar maakt dit al hier weer skiermeidje, jongens? Jelke. Ja, echt? Oh, mooi glitters en... Helemaal oranje, oh jee. Daar is ze. Even sham. Heerlijke poffertjes mijboeter. En dat met een feest? Nou joh, dit is toch schitterend. Wat hebben we hier mooie mannen, hè? Op een hinderkens en vogelshow. En poffertjes en een zoekerspin. Lekker. Ja, vanmiddag zit ik nog even met in de tuin. Maar dit famke die had vandaag de hele dag barberwest, is net helemaal fit. Ik heb mijn beetje zien. Dus die gaat aan lekker in het chill. Maar we hadden toch een hele mooie mannen, hoor, schat. Ja, ik dacht eerst van misschien kunnen we iemand het in hinnen, maar nou, dit is aan wel genoeg. Hey, wij zo'n sissen. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet het blauwtoen omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. En naar het zitvlog. Hoi. Hey hoi.